In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ik heb 2 Lamborghinis vandaag. Een woeste en een superwoeste. Dit is de superwoeste, de Countach, u kent hem wel. Wereldberoemd. Wereldberoemd. Ik moest hem even laten zien, maar we hebben ze allebei. Maar het gaat om die. Want deze heb ik al eens een keer laten zien. Kijk, in de jaren 80 verkeerde Lamborghini waar weer. Ze hadden al 16 jaar de Countach. Maar er moest een opvolger komen. En ik moet ook zeggen, het zou ook een hele uitdaging geweest zijn om van zoiets moois, zoiets bijzonders, een opvolger te maken. Te vinden, te bedenken. Is dit geworden? Allebei getekend door Marcello Gandini. Nou, let op, kijk. Hier staat Gandini. Kijk, en hier staat ontwerp Bertone. Hoe zit dat nou? De Gandini werkte bij Bertone. Maar in 1987, het ging niet zo goed met Lamborghini. Ze hadden al 16 jaar de dikste problemen, financiële problemen. Dus de opvolger van deze auto, die werd maar niet ontwikkeld. Meneer Chrysler kocht de tent op voor $25 miljoen. En toen zei ze, Gandini die had dit ontwerp gemaakt. Maar er was ook een eigen ontwerpstudio in Amerika. En die bemoeide zich er ook mee. En toen kwam dit tammere modelletje, zullen we maar zeggen. Nog steeds wel typisch Lamborghini, vleugeldeuren. Maar daar is een grote verschil met Ferrari. Er is wel iets veranderd, maar er moest ook iets gebeuren na 16 jaar. Maar ze gingen bijna failliet. En de Lamborghini is altijd hondsbrutaal op een of andere manier. En dat vind ik nou zo leuk aan die auto's. De Diablo was altijd een beetje ondergeschoven. Maar nu in één keer is hij herontdekt. En als ik er vaker naar kijk en ik rijd ermee, dan denk ik ook wel waarom hij herontdekt is. Maar deze heeft iets meer pk's. Het grote verschil is, daar zitten carburateur op, hier is injectie in. Ik zal het even laten zien. Kijk eens. Dat is toch geen motor meer. Kom op nou. Wat een ding, hè? Ja. Voor een service beurt je wel wat patiënten kwijt. Dat dan wel weer. Maar als je zo'n auto kunt betalen, maakt dat volgens mij ook geen donder uit. Ja, wat ik nooit begrijp, dat de Italianen nog steeds niet begrepen hebben na 100 jaar autotechniek, dat er ook lange mensen gemaakt worden. 1 centimeter. 1,85. Dus als je 1,90 bent, koop je geen Diablo. Kijk, zo'n Lamborghini is heel wat anders dan een Ferrari. Het komt uit dezelfde buurt. Het heeft niets met elkaar te maken. Het is altijd totaal onafhankelijk geweest van Ferrari. Kijk, Maserati kan nog een beetje in de buurt, maar Lambo is altijd bijzonder geweest. Denk aan de Miura. Gekker kon het niet worden. Nu kwam de Countach. Ja, er waren nog wat tussendoor, maar die waren wat beschaafder, zeg maar. Maar toen kwam die Countach. Gek kon het niet worden. De Countach was zoiets bijzonders toen het uitkwam. De mensen vielen van de stok. Ze zaten achterstevoren de fiets als zo'n ding voorbij kwam. En toen kwam deze. Hij is wat beschaafd, maar niet qua geluid en niet qua techniek en niet qua snelheid. Geen jochie van de jaren 20 erin, want die gaat ermee verongelukken. Geen stuurbekrachter, geen ABS, geen tractiecontrole, helemaal niks. Dat maakt die auto zo link. Het is wel een auto voor mensen met een gevorderd rijbewijs, zeg maar. Iets meer ervaring hebben. Ja, dit noem ik ook typisch Italiaans. Als je de klokken wil bekijken, gaat niet lukken. Want je zit er precies voor het stuur. De Italianen die denken, helemaal niet belangrijk. Typisch jaren 80. Bonk en dan even helemaal niks. Radiootje erin. Dan moet je bij de radio. Het slechte nieuws wil je niet horen. En de muziek hebben we achterin. Dus je begrijpt niet wat je niet met de radio moet. Kijk hier meneer, de kant van de weg met een grote glimlach, zag je dat? Dit is de klassieke supercars, maar mooier als dit, gek als dit, wordt het toch niet? Oh.